De nieuwe tijd. Hetzelfde hinder. De vraag lijkt voor hem hier op een heel en al. Het Friese paard verovert de wereld. Van Amerika, Australië, Zuid-Afrika naar Nijverdal. Nijverdal? Bijvoorbeeld Nijverdal, het Friese paard is overal. In Hengelo, in Enschede, Pretoria en Tokio en Moskou, Londen en Parijs, maar ook in Rijs. Onder het zadel, voor de koets, voor de sjees en de landouwen. Black and beautiful, beloved horse, healthy, strong, with lots of power. Ja, dan werkt je nog, zak en elkaar. Maar het is er al wel fantastisch, hè. Overal in de vraag om een uur eigen vrije kinderen.
glorie. Een onberongen leefde en van glorie. De langsme, het vlamjend hitte vuur, de muze van de koning, de leefde van de boer. Hij fjouwer trot de eeuwen, hij had het wel een tijd. De wraad leidt voor hem hier. En de wraad is wiet. En de ene wil zus. En de oren wil zak. Maar in vrede komt het Frieske hinder op jouw tak. Het stamboek wordt grif grut en zwier. Had zier en tier. Eerst nog maar wel eens 125 hier. A horse. My kingdom for a Frisian horse. Hij fjouwert troch de eeuwen, hij had het wel ontied. Hij sjocht de meisken skreppen in haar hele wijze strijd. En dat het wel verhoort, maar geen grissel beter wordt. Want we roppen en we razen en de tijd die gaat zo hard. Maar de hinders zullen draven, trof de krijden van uw loon. Zoals de bergen uw graalje, wordt om je telke stroon. En de dichter die bloedt ziekjen, naar de budden van de wierd. Want het giet zwart kloosje wonder, jou meer hebben als vertierd. Die gallops through the ages, through centuries of time. And the poet keeps on searching to find the words that fit their rhyme. And the painter, he will suffer, all that beauty makes him mad. That much grace without mercy, he will lose and shake his head. Van onberooide kracht, van strijd en van victorie, willig breed en anders heft. Van de onberongen leefde het vlamjend hitte vuur, de rijkdom van de koning, de hartstocht van de boer. En onze zwarte paarden draven, was voor alle tijden heen. En de dichter die blijft graven, zoekt naar woorden, vindt er geen. Want de gratie is ongrijpbaar, niet te vangen in dit lied. Zwarte kunst en eeuwig voorjaar, zoals je alleen in Friesland ziet. Maar Friesland is verloren, vervleien en romantiek. In zijn bergen romen, in bussen naar de riek. In Zwedrok meer van Rippe, op een stille simmerjoen. In Kei meer in de greinen, en hij het niet het Friesland voelt. Maar uw zinders zullen draven, troch de krijden van uw sloon. Zoals de wegen uw graalje, wordt onmetelijke stroon. Van onberongen leefde het vlamjend hitte vuur. De muze van de koning, leefde van de boer.
Fantastisch, dames en heren. 125 jaar geschiedenis van ons Koninklijk Fries Paardensdamboek. Een ode aan al die vrijwilligers die op deze manier dat hebben levend gemaakt. Uw applaus.
Zo, dames en heren, bijzonder indrukwekkend, die 125 jaar van het Koninklijk Fries Paardenstamboek. En eigenlijk zijn het een heleboel indrukken die we natuurlijk met elkaar moeten gaan verwerken. En we zijn er nog lang niet, dames en heren. We zijn nog lang niet aan het eind gekomen, er komen nog hele bijzondere dingen. Dus ga er nog maar eens even rustig voor zitten. Maar nu is het tijd, omdat we toch eventjes zo dadelijk de ring hier moeten opbouwen voor iets wat niet in uw programma staat. Iets waar ik u verder niets over zal vertellen. Ik wil daarvoor zo dadelijk graag weer het woord geven aan onze voorzitter Jaap van der Meulen. Mooie spot, Jaap, hè? Ja, daar sta je zomaar middenin. Oké, dames en heren, weer serieus. Jaap van der Meulen. Zo, dames en heren, dan heb ik ze compleet. Daar waren we weer. Avonden als deze lenen zich er goed voor om wat mensen in het zonnetje te zetten. Normaal gesproken doen we dat op de ledenvergaderingen, maar op de laatste 2 daarvan hadden we met z'n allen wat anders aan het hoofd. Vandaar dat u nu 5 mensen bij mij in de baan ziet staan. Voor degenen die ze van afstand niet herkennen, stel ik ze even aan u voor. Deze grote, kleine man is Govert Dijkstra uit Heerenveen. Deze Goedlachse heet Auke Prins en woont in Wolvenga. Eelke Dijkstra kent u allemaal. En hier staat Piet Elgersma, vroeger uit Hantem, maar nu wonende in Damwoude. En de 5e in de rij is Marten van der Meer uit Drogeham. Bij de bestuurswisseling van april 2003 heb ik gezegd dat onze vereniging ter zijner tijd op gepaste wijze afscheid zou nemen van het toenmalige stamboekbestuur. Wij vonden deze avond bij het 125-jarig bestaan van ons stamboek daarvoor een goede gelegenheid. De desbetreffende oud-bestuursleden zijn hier dan ook voor uitgenodigd. Marten van der Meer heeft ons gemeld daar graag aan deel te nemen. Ik heb hem, toen wij hierover onlangs met elkaar gesproken hebben, ook gezegd dat ik niet om de hete brei heen zou draaien. Eerlijk, dames en heren, duurt namelijk nog altijd het langst. De andere oud-bestuursleden hebben laten weten geen behoefte te hebben aan een officieel afscheid. Beste Marten, je bent op 14 april 2000 lid geworden van het FPS-bestuur, mede op voordracht van de vakvereniging Taat Behoort. Met jouw bouwverleden in het achterhoofd en de bouwplannen voor het nieuw Fries Paardencentrum al een eind op streek, zagen veel leden na jouw verkiezing in het bestuur op dat terrein het nodige werk voor je. Je hebt je ingezet voor met name de inrichting van de stalvleugel en werd ook bestuurder van de Stichting Fries Paardencentrum. Maar alles liep niet zoals het gedacht was. Jij hebt, en wij allen kennen inmiddels de afloop van het project. Jij hebt, toen de cijfers op tafel kwamen, begin februari 2003, zowel als bestuurslid van het stamboek als van de Stichting Fries Paardencentrum bedankt. Je zult het je ongetwijfeld bij jouw start in april 2000 heel anders hebben voorgesteld. Ondanks alles wat er zich gedurende jouw bestuursperiode heeft voorgedaan, willen we je danken voor jouw inzet ten behoeve van het stamboek. Er zijn bloemen en een cadeau. En mede namens ons allemaal wens ik je thuis in Drogeham nog enorm veel plezier met jouw Friese paardenfokkerij, want daar draait het tenslotte allemaal om. Marten, bedankt. Meneer Elgersma. Want ik zou het niet in mijn hoofd halen om gewoon Piet tegen u te zeggen. U heeft een lange loopbaan achter de rug. U bent allereerst een meer dan gerespecteerd fokker. Vroeger om de boerderij in Hantem, daarboven in Dokkum, liepen de nodige beste Friese merries. En wat mogelijk velen van u niet weten, hier staat ook de fokker van stamboekhengst ISO 279. Uit diens moeder, uw model en preferente Lipje, fokt u naast ISO nog een aantal prima stermerries. U vond dat allemaal gewoon.
U stak de borst niet naar voren, u pochte niet, want jo binnen hiesteman of jo binnen dat net. U bent er nog één uit de tijd dat de paarden op het bedrijf nog een functie hadden. U trok met het hele gezin en de paarden elk jaar naar de Fokdag van Taart Behoort naar Burgen op de Markt, later naar andere locaties. Tot op een dag het nette pak aan moest. Piet Elgersma werd gevraagd om mee te jureren. U heeft als jurylid in de afgelopen 25 jaar de nodige pakken versleten. We kennen u als een nuchter, integer, bescheiden, maar kundig man. U bent ook nog de nodige jaren voorzitter geweest van Taart Behoort. Uw dochter Romkje is al jaren actief in de CPC. Zoon Ipe borkert nu in het Duitse Aldenburg, waar u regelmatig wordt gesignaleerd. Want hij fokt verder met de laag van Heid. Meneer Elgersma, we zetten u in het zonnetje. Daar houdt u niet van. Maar u moet even door de zure appel heen bijten. En u namens alle leden van het stamboek dank zeggen voor alles wat u voor het ras en de vereniging hebt gedaan. Ook voor u zijn er bloemen en een cadeau. Eelke, want zo kennen we je. Het zou mij de rest van de avond kosten om op te sommen wat jij in jouw lange leven allemaal niet bij het eind hebt gehad. Vanaf het moment dat je fysiek niet langer boer kon zijn, heb je je op de paarden gestort. Om meer te weten te komen heb je zelfs een ponybegeleiderscursus gevolgd. Het was het Friese paard dat trok en daar heb je feitelijk je levenswerk van gemaakt. Je ondernam van alles als het maar met het Friese paard te maken had. Wij danken aan jou het hengstenboek, ontstaan uit velletjes papier, waarvan er op zeker moment, tot wanhoop van jouw echtgenote, honderden op stapels overal in huis lagen. Je schreef nog veel meer boeken en je was buitengewoon goed in het opsporen van sponsors. Niet alleen om die boeken te kunnen maken, maar ook voor Taart Behoort, waarvan je voorzitter was. Het Friese Pierspan, voor Indo-Friesland, het Landbouwmuseum, het Hardraven voor de Sulky, Oud Ark en Gerij, de quadrille en noem het maar op. Je hing een camera om je nek en ging fotograferen. Friese paarden vanzelf. Op fokdagen, wedstrijden onder het zadel, tuigen, de samengestelde men-wedstrijdsport. Tienduizenden moet je er inmiddels hebben gemaakt. In de tuin van Windsor Castle fotografeerde je stiekem de Engelse koningin en haar moeder toen de quadrille daar een privédemonstratie gaf. Tot ver voorbij de AOW reisde je Leo en het vierspan achterna, in binnen- en buitenland. In het Landbouwblad heb je pagina's volgeschreven over de noodzaak het Friese paard in te zetten in de sport. Dat deed je op momenten dat men daar nog niet aan toe was. En heb je ook regelmatig tegengas ervaren. Qua leeftijd loop je naar de 80, maar je bent nog steeds op elk belangrijk moment van het stamboek aanwezig. Dat alles heeft het bestuur van het stamboek doen besluiten om jou te onderscheiden met het zilveren ereteken van onze vereniging, dat ik je nu graag wil opspelden. Dan gaan we 2 tegelijk doen. Dames en heren, hier staat een beroemd duo. Geuve Dijkstra en Appie Prins. Jarenlang samen ringmeester geweest op onze keuringen en als zodanig nog steeds actief. Geuve Dijkstra is bij onze vereniging inmiddels gestopt. Appie Prins lacht nog steeds veel deelnemers toe. Speciaal voor hem staat er bij de ingang van de baan tijdens de hengstenkeuring in januari 3 dagen lang een mand gevulde koeken. Geuve Dijkstra heeft een enorme lange carrière als ringmeester. Niet alleen bij het Friese paard in Wolvenga en omstreken, ook bij het Frieske Greithinder toen dat nog de fokdag had in Oudeborn deed hij dienst. En Geuve, ik moet mij sterk vergissen, maar toen ik in 1984 in Oudeborn luid en duidelijk mijn aangespannen debuut maakte en vorstelijk op hals sloeg, 5 auto's zwaar beschadigd, dames en heren, toen had ik er ook al geen moeite mee, was jij daar ook. In het zwarte pak, de balhoed op, papier in de hand, potlood erbij. Krijtje voor het bord bij de ingang van de baan paraat.
Op centrale keuringen waren jullie die de deelnemers de baan injoegen, want dat is bekend, niemand wil als eerste met zijn Fries de baan in. Op fokdagen gold hetzelfde protocol. Jullie kunnen allebei zeggen dat jullie van dichtbij de hele ontwikkeling van het stamboek, van klein en ons kent, naar groot en internationaal hebben meegemaakt. Jullie hebben de fokdagen zien groeien en veranderen. Jullie hebben ook de mensen en de Friese paarden zien veranderen. Geubert was ringmeester op de laatste centrale keuring op het parkeerterrein achter de oude Frieslandhal. U nieuwe leden van het stamboek kunt zich dat helemaal niet voorstellen. U bent gewend aan de huidige situatie. Maar we hebben ook hele andere tijden gekend. Deze twee echte stellingwervers zijn het Friese paard met hart en ziel toegedaan. Geuvert Dijkstra heeft gedurende de lange reeks van jaren op onze fokdagen en keuringen mede gezorgd voor een goed verloop. Auke Prins doet dat ook nog steeds. Ringmeester zijn is niet de meest gemakkelijke taak, want je moet altijd alles opvangen. Je hebt te maken met nette mensen die keurig bij de baan hun beurt afwachten en je hebt slimmers die willen voordringen. Dijkstra en Prins kunnen beide een boekje open doen over de smoezen die worden gebruikt om richting jury te gaan. Namens alle leden hartelijk dank voor de jarenlange belangeloze inzet en voor jullie ook een fraai cadeau en bloemen. Prins, de tijd van lummelen is voorbij, aan het werk. Welke slimme riep dat? Dan moeten we er nog 3, eigenlijk 4 uitzwaaien. Maar die vierde, Frederik de Leeuw, is vorige week geopereerd aan zijn rug en hij kan hier niet zijn. Bovendien weet ik van Frederik dat hij bij gelegenheden als deze zich het liefst van top tot teen met onzichtbaar makende verf bedekt. Hij moet er niets van hebben. Met deze 3 zijn de Sjoerd Meekma, Henk Minkema, Victor Bot plus Frederik de Leeuw die thuis is, beste leden, zijn Harm Venema, Patrick Duin en ik eind april 2003 aan een klus begonnen. We dachten te weten waar we aan begonnen, maar de realiteit was net zo zwart als het paard waar we zo op gesteld zijn. Met z'n zevenen hebben we harde maatregelen moeten nemen. Dat is ons niet altijd in dank afgenomen, maar het kon niet anders. Het is misschien aardig u te vertellen dat ik in elk geval van deze 7 alleen Henk Minkema zeer goed kende uit mijn Greithindertijd. Harm Venema oppervlakkig van de KNHS, Sjoerd Meekma als trainer en voorbrenger, Patrick Duin van Hallo op de vakdag van Taart Behoud. Victor Bot soms als tegenpartij in zaken waarin ik voor cliënten optrad en Frederik de Leeuw ook vanuit de zijlijn. Toch ontstond binnen de kortste keren een gevoel van saamhorigheid, binding en een hechte vriendschap. Wij hadden per week veel korte besprekingen waarin de lijnen werden uitgezet en de taken verdeeld. Frederik, Patrick en Sjoerd moesten het centrum aan de praat houden en toen dat onhoudbaar bleek, zich met een nieuwe stichting redden. Frederik heeft daarbij een grote rol gespeeld, met name in praktische zin. De doorgang van Kening Leer is aan hem te danken. Ook het aanpassen van vele zaken in het onroerend goed was bij hem in goede handen. Sjoerd werd belast met de praktische zaken, Patrick deed de rest. Binnen ons bestuur toonde Victor zich met recht een meester die met bijzonder gevoel voor humor scherp de juridische grenspalen van alles dat we onder handen hadden en wat boven tafel kwam sloeg. Patrick en Henk bogen zich over de nodige stamboekzaken die regels nodig hadden. Samen met de inspectie komt de nieuwe opzet van de hengstenkeuring uit hun handen en daar liep dan ook nog de herstructurering van de vereniging doorheen, die ook de nodige tijd en aandacht heeft gevraagd. Want u, leden, moest zo weinig mogelijk last hebben van de problemen die wij tegenkwamen. U moest gewoon met uw Friese paarden naar de keuringen kunnen, alles moest zoveel als mogelijk normaal doorgaan. Dit voorjaar heeft Sjoerd ons meegedeeld dat hij na een jaar bestuurslid zijn toe was aan het vervolgen van zijn eigen weg. Wij begrepen dat best. Een jaar vrijwilligerswerk tegen onkostenvergoeding is te doen,
Maar langer kun je je dat niet permitteren. Sinds 5 oktober zijn Sjoerd, Henk, Frederik en Victor, opgevolgd door Wessel van Boetselaar, Wim van Bemmel, Anke Oosterbaan en Gert van Dijkhuizen. Voor Patrick, Harm en ook voor mij was dat even wennen. Dat kunt u zich voorstellen. Niet langer is Fries de voertaal, niet langer hebben we aan 3 woorden genoeg. Dat weten de nieuwe 4. Zij moeten tenslotte ook de tijd krijgen om zich alles binnen het bestuur eigen te maken. En dan nu toch even in het Friesk. Sjoerd, Henk en Victor en Frederik zal ik het van de week zelfs melden. Tiege dank voor je werk, vriendschap, terugzetten, humor en inzet om uw stamboek te bewaren. Het wie mij een ere om met je te arbeiden. Wij gaan makkelijker boord van je maatje litten als tastbaar bewijs van je bestuurslidmaatschap van het FPS in een zeer heftige periode. Net vallen litten, want het wie duur genoeg. Hartstikke bedankt. Ja? Dames en heren, mag ik nog 1 overweldigend applaus voor deze oud-collega's. Ja, dames en heren, en als dan de mensen die de hulde vanuit het stamboekbestuur hebben ontvangen, zeer terecht hebben ontvangen, de ring verlaten, dan wordt deze ring in gereedheid gebracht voor het dubbele Amerikaanse optreden. Speciaal overgevlogen uit Amerika, 2 hengsten zoals u wellicht weet. Nou, daar gaan we ons voor opmaken. Die zullen zich zo dadelijk in een kuur op muziek aan u presenteren. Maar daarvoor hebben we even de hulp nodig van de mensen achter de schermen. Want de ring van 20 bij 60, en u weet hoe mooi dat uitgelijnd is. U ziet die prachtige lichtbundels op de bodem. Niks meer uitzetten, zo doen we dat. En we zijn dus zo dadelijk in afwachting van onze eerste Amerikaanse Amazone. Een harde klap, de deur achter zich dicht. De deur van de spreekkamer van haar arts die haar vertelde dat ze kanker had. Haar nabije toekomst zou bezaaid zijn met chemokuren en vallen en opstaan. Vaak kon ze slechts een 10-tal minuten wandelen alvorens oververmoeid weer de weg naar huis te moeten zoeken. Maar bij elke wandeling waren altijd haar Friese paarden Erik en Tere aan haar zijde. Later gevolgd door Heinze. Alsof Erik, Tere en Heinze begrepen dat de hulpen nu eens van een andere kant moesten komen, begeleidde ze haar op haar pad naar huis en genezing. Dames en heren, speciaal uit het Friesland van Amerika voor die overgevlogen Mary Alice Malone van Iron Spring Farm met haar paard Heinze. Rijdt op een kuur van Theo van Bruggen van Adsoft Hoordancers.
Mary Alice Malone en Heinze. Through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a love. Walk on. Ja, applaus dames en heren voor deze nieuwe combinatie. Terug uit Amerika, Heinze, Mary Alice Malone. Ja, dames en heren, dan hebben we er nog één. En die zit op het allerhoogste niveau wat de dressuur betreft. Belinda Nurden-Wortman is haar naam. Met haar paard Allegria was ze tweevoudig deelnemster aan de Olympische Spelen. En zal vanavond met haar hengst Gofferts, de kuurrijder die onlangs in de dressuurmekka van Amerika, Devon, zoveel stof op deed waaien dat deze combinatie als enige niet-Olympiaganger deel mocht nemen aan de show in Madison Square Garden. Speciaal voor deze gelegenheid willen Belinda en Goffert proberen in hun laatste Piaf Tour meer dan 60 stappen te realiseren. Belinda is in Amerika gewend dat het publiek gaat meeklappen. Dus dames en heren, schroomt u niet dat ook te doen. Belinda Nurden-Wortman en Gofferts.
Belinda Neun-Wurtman en Goffert. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. I'm stuck on your heart, baby. I hang on every word you say. No tears apart, no. Baby, I'm a breath of being. Oh, you're the best. You're better than all the rest. Better than anyone I ever met. You're the best. Ja, dames en heren, fantastisch onze beide combinaties uit Amerika, Heinze en Goffert. En ik heb dat van de voorzitter begrepen dat hij deze beide combinaties nog even in het bijzonder wil bedanken voor deze prachtige demonstratie. Dames en heren, u zult wel denken, daar heb je hem weer. Maar ik denk dat ik ook namens u spreek om zowel mevrouw Marie-Alice Malone als Belinda Neun-Wurtman even te bedanken. Ik doe dat in het Engels, want ik zie beide dames nu met grote ogen naar mij kijken, omdat ze absoluut niet snappen wat ik nu zeg. My two dear ladies, if I may say so. Mrs. Marie-Alice Malone and Belinda Neun-Wurtman, as President of the Royal Society, the Frisian Studbook, and on behalf of all our members and spectators here at Leeuwarden, I would like to express our feelings of thankfulness for what the two of you have done tonight to give the 125th anniversary of the Studbook that extra touch that makes this jubilee unforgettable. Dear Marie-Alice Malone, I thank you for making it possible to bring Heinze and Goffert back just for a few days for this jubilee to the county where they were born. We know that you are very fond of our, but also still a bit, our black boys. It was in this same arena that Heinze won two of his most prestigious Dutch championships in show driving. Tonight you've showed him on top level in dressage. Lots of members of the Studbook were very disappointed to hear this summer that Heinze would leave for the United States. Tonight they could see that you are just as fond of him as we were in the years he was here. We know he is in good hands with you on the Island Spring Farm. Thank you very much. And then you, dear Belinda. Here you are on Goffert. You thrilled us. You touched our hearts with what you and Goffert showed us tonight. Perhaps a bit blunt this week, I told the journalist that Goffert, in your hands, will be the first Frisian horse to enter the Olympic arena. The two of you are the top of the bill. Through Friso, we follow you, and every time you amaze us with your results. As you amaze the American judges, your fellow competitors, and your American fans. He's from another planet, I read in Friso, but we rather keep you both here on Mother Earth. You are number one in dressage. We have great expectations for Goffert's future. In 2008, he will be 14.
and maybe we see him in Beijing. You have the experience to bring him there, and be sure we know that it's a long way to go. For the years to come, thanks to Marie Alice Malone, you make the best public relations we could wish for our Frisian horse in the United States. Thank you very much. I have some flowers for both of you, and I'm sure the public will give you an enormous cheer in a minute. Have a safe flight home, and we'll meet again. We love you. Zo, dames en heren, dat zijn nog eens ambassadeurs van ons Friese paard. Ja, ja. Dan heb je voordeel dat je groot bent, Jaap. Hè? Ja, dames en heren, daar gaan ze voor hun ereronde. Heinze en Goffert, Mary Alice Malone en Belinda de Wortman. Zo, dames en heren, dat was weer een spektakel. We gaan eventjes de ringen weer aan de kant zetten. We hebben ze zo nog 1 keer nodig. We zijn er nog lang niet, dames en heren. Het wordt misschien wel zondag. Ja, als we een beetje doorzetten. Hebt u toch waarde voor uw geld, nietwaar? Zo. Alles aan de kant. Dames en heren, wij maken ons op voor de show van de stamboekhengsten van ons Koninklijk Fries Paardenstamboek. U krijgt er een heleboel in de ring. Aan het eind, als u goed meetelt, een kleine 30. Ga er eens even voor zitten. Daar komen ze op verschillende manieren, worden ze aan u voorgesteld. Onze goedgekeurde hengsten van het Koninklijk Fries Paardenstamboek. Het gordijn maar open en dan kunnen we de eerste binnenlaten. De eerste, dames en heren, is, u herkent hem wellicht niet, Schalke 397. Thomas, 327. Volgende onder het zadel aan u gepresenteerd Marten, 377, Annelies Talma. De volgende,
Ook onder het zadel Jesse 400, Amazone Karin Hendricks. Volgende onder het zadel Rundert 406, Katrien Galema. Bobke 403, Petra Zelen. De volgende, dames en heren, Deutschen 420. Volgende, Boete 414. Volgende, dames en heren, is Lolke 371. De volgende, dames en heren, is Ilke 382, Esther Liano. Aan, dames en heren, 416. Ja, daarvoor komt hij voor de sulky, dames en heren, verder met Gern Bauma. En de volgende, dames en heren, voor de concourswagen komt binnen Theeuwis 389. En dan komt hij, dames en heren, de volgende, Sjaard 320. En de volgende, dames en heren, die zich aan ons presenteert is Tjerk voor de Sjees 328. En daar komt hij, dames en heren, een grootheid. We zagen hem in het kampioenschap van de Dekhengsten. Wat is het? Allemaal samen, daar komt hij. Ilke!
Dat is de volgende, dames en heren. AB 346. En daar komen er 3 tegelijk, dames en heren. Klavertje 3. Onne, Tetse en Wiert. Ja, dames en heren. Pas op Alfons. Pas op Alfons. Pas op Alfons. Oh. Allemaal. Ja, zo gaat het goed. Weer 3, dames en heren. In dit geval dus een random. 3 voor elkaar. Het zijn Grades, Wissen en Petsen met Frits de Jong. Ah, fantastisch, dames en heren. Frits de Jong, wat een manner, vindt u niet? Hij kan bijna met 1 hand, dames en heren, dit drietal mannen. Dit net of het allemaal niks is en het wil wat zeggen, dat zal ik u vertellen. Dit is niet zomaar wat, dit vraagt stuurmanskunst van Frits de Jong. Geef hem een fantastisch applaus mee als hij zo dadelijk uitgaat, dames en heren. Frits de Jong met zijn random. Hij
hij kan er ook 4, dames en heren. Dat heb ik gezien in Norg dit jaar. Hij kan er echt ook 4. De laatste, dames en heren, van de hengsten die we u willen laten zien. Voor de concourswagen komt binnen nummer 374, Nanning. Wat een geweld, onze goedgekeurde Friese hengsten op verschillende manieren aan u gepresenteerd. Ja, kijk hem eens gaan. Jongens, Zo, dames en heren, en als dus Nanning de ring verlaat, dan gaan we een ring uitzetten hier binnen. We hebben ze op 3 na allemaal gehad en die 3 die gaan zich op een hele bijzondere manier aan ons presenteren. Ik zal u zo dadelijk zeggen om welke hengsten of het gaat en u ziet dan vanzelf hoe die presentatie in zijn werk gaat. Het gaat om de hengsten Wienand, Pieter en Fabe. Die zullen zo dadelijk nog op een hele speciale wijze deze show afsluiten. U krijgt ze natuurlijk allemaal nog een keer terug zo dadelijk, dames en heren. Dan kunnen we nog 1 keer genieten van al dat moois van die goedgekeurde Friese stamboekhengsten.
Koster met Wienand, Dunja Constant met Fabe en Pieter en Rosanna Hofman. Dank u wel. Precies allemaal en bedankt. Zo, dames en heren, dat waren al onze hengsten. We krijgen ze in dezelfde volgorde als daarnet nog 1 keer terug. Mocht u ze vergeten zijn, dames en heren. We gaan ze zo dadelijk nog 1 keer en dan heel rap aan u laten zien. Zet u ze vast in uw geheugen. Want ze komen er zo aan en het zijn allemaal onze goedgekeurde KFPS hengsten die zich aan u presenteren. Ah, dan komt hij nog 1 keer, dames en heren. Daar is hij, Tjalke. En dan komt hij, Thomas. En dan komt Hielke. En dan komt Marten. En dan komt Jesse. En dan komt Botte. Rundert. Wopke. Lolke. Duitsen. Aan. Verder. Zo, dames en heren, dat was de eerste groep die in sneltreinvaart bij u langs ging. U zult zo dadelijk natuurlijk nog de tweede groep zien van die voortreffelijke KFPS-hengsten. Kijkt u eens aan wat een bewegingen ze in huis hebben. Zo, gordijn open, tweede groep. En dan komt die Theeuwis. Sjaarts. Nanning. Tjerk. Elke. Abe.
Zo, dames en heren, wat een pracht. En wat is dat mooi om naar te kijken. De hengsten die ons verder gaan helpen in onze Friese paardenfokkerij. We hebben nog 2 bijzondere aanspanningen en die gaat u natuurlijk ook nog even zien. Gordijn open voor het klavertje 3 van Alfons van Roosdijk. Onne, Tetsen en Wiert, dames en heren. In klavertje 3 aanspanning. En het random, dames en heren, van Frits de Jong, Graden, Zwissen en Vetsen. En dan gaat hij, dames en heren. Frits de Jong met zijn rennen geven een fantastisch applaus mee. En Alfons van Roosdijk met zijn klavertje 3. En tot slot, dames en heren, de 3 hengsten die u zo net zag in een speciale presentatie. Wienand, Pieter en Fabe. Zo, en ook deze 3 Amazones gaan de ring verlaten. En daarmee sluiten we dan de show van onze stamboekhengsten af. En dames en heren, dan neem ik alvast afscheid van u. U was een fantastisch publiek. U heeft u zelf een bijzonder verjaardagscadeau gegeven. Ik denk dat we kunnen spreken van een hele bijzondere avond. Want we maken ons nu op voor een finale, dames en heren. Een finale waar woorden helemaal niet bij nodig zijn. Ik nodig u uit om met mij te kijken naar het slotstuk van de show van ons 125-jarige verjaardag. Het woord is aan de vierspanrijder Leo Kraaienbrink.
Wow. Nou, dames en heren, als slotstuk het Fries Vierspan. Maar het Fries Vierspan zal toch eerst het stamboek en u met z'n allen hier met dit 125-jarig bestaan van harte feliciteren. En we vinden het mooi dat we daar aan deze show mee mogen doen. En vandaar dat ik mijn Vierspan eigenlijk even toch wil voorstellen. Ik zal eerst met ze naar voren gaan en zeg ik, jongens, let op, stap. Kom. Goed zo, braaf. U hebt me natuurlijk u hebt me al verschillende keren zien rijden. En ja, dat ging eigenlijk over dat lusje naar links, weet u wel. Dan pak je die linker voorleidsel, dan zet je je linkerduim er weer op. Je hebt je rechterhand weer vrij en je hele vierspan dat loopt mooi naar links toe. En dat rij je gewoon op een volte en dat doet dat span. Op eenzelfde moment laat je dat lusje los en dan neem je hem rechts voor die leidsel, leg je hem tussen je wijsvinger in en je hele vierspan, dat gaat weer mooi naar rechts. En mijn rechterhand heb ik vrij om af en toe eens even een kleine correctie te doen met mijn zweep. Maar die paarden gehoorzamen daarin. Dat heeft u eigenlijk al gezien. De sport staat ook niet stil. Want u ziet wel, de kenners onder u, dat ik het Achenbach-systeem rijd. Maar op een gegeven moment is die sport niet stil blijven staan. En dan neem ik op een gegeven moment de leidsels in 2 handen. En dan heb ik het zogenaamde tweehandige menssysteem. Kan ik wat korter om de bocht, zoals we dat noemen, en wat sneller reageren. En ik leg die lus in mijn rechterhand. En daardoor kan ik op een gegeven moment wat korter een wending en sneller een wending naar links. En als ik dan naar links wil, laat ik mijn rechter los, ik pak mijn linker voorleidsel en mijn hele span, dat gaat weer mooi naar links door de wending heen. Zo kan ik dat dus met het tweehandige systeem doen. Nou, dat heeft u vast allemaal een keer gezien. De paarden die ik vanavond heb is voorop loopt Knillers, rechts voorop loopt Volkert, Perker loopt links achter en Peter loopt rechts achter. Wat doe ik nu verder? Ik heb ook nog cursisten en ik rij nu al wel heel wat jaren vierspan, maar je moet altijd zorgen dat je mensen in opleiding hebt die ook heel enthousiast voor de menssport zijn. En gelukkig die mensenthousiasme, dat is natuurlijk hier in Nederland verschrikkelijk aanwezig. En gelukkig ook met dit Friese paard. Nou heb ik met hun wat ingestudeerd en dat willen we eigenlijk vanavond laten zien. Ze hebben allemaal een eigen paard bij hun. En ik hoop dat ze er helemaal voor klaar zijn. U kan ze best met een applaus ontvangen. Ze zijn misschien een klein beetje zenuwachtig. Paarden kunnen er best tegen. Dat hebben we vanavond wel gezien met zo'n publiek als hier. Dus ik wou vragen, jongelui, kom binnen en we gaan beginnen.
Dit vind ik mooi, hè? Goed, zo braaf. Maar, u hebt het gezien, ze hebben er zin in. En we weten op wat voor commando ze op gaan. Dus ik zeg nu tegen ze, dak! Oeh, braaf. Gaan we hier door naar rechts, naar poortje A. Goed, zo rechts doorwenden. Keurig rechts doorwenden. Kom, dak! Volkert! Goed zo, jongen. Super. Kom. Pakken we hier naar links. Jongens naar links hangen. Knellers overpakken. Kom op. Perken erbij. Kom, Peter. Kom. Tak. Kom. Goed zo. Goed zo. Braaf. Kom. Hier naar rechts. En niet de uitgang uit. Links. Kom. Ja. Power. Kom. Ga door. Peter erbij. Kom. En nog een keer naar links. Goed zo. Linksom hier. En hangen. En hangen, jongens. Kom. Ga door. Goed zo. Braaf. Goed zo. Oeh. Ja, jongens, dat was wat. Braaf. Goed zo. Keurig. Goed zo, jongens. Maar we weten allemaal, we hebben nooit één hindernis. We hebben altijd meerdere hindernissen. Dus daarom vraag ik, we gaan naar hindernis 2. En u weet vast wat ik dan altijd zeg. Wat zeg ik dan? Dak! Goed zo, braaf. We gaan links door. We pakken daar bij de uitgang, pakken we poortje B naar rechts. Kap! Gaan we hier binnen door. Goed zo. Kap! Door. En steken hem schuin over. Ja, dak! Goed zo. We links door hier. Super. Braaf. Oeh. Gaan we naar rechts. Goed zo. Super. Keurig. Goed zo, jongens. Oeh, braaf. Keurig. Goed zo. Goed zo. Rustig. Goed zo. Gelukkig, ze komen weer even terug. Nou, dames en heren, we weten in ieder geval dat onze koningin beschermvrouw is van het Fries paardenstamboek. Maar we kennen eigenlijk ook nog een godin van de hogere macht. En dat is Frisiana. En die waakt over alle Friese paarden. En ze is hier vanavond met haar volgelingen, Friso en Iana. En ik wil vragen aan hun om nu binnen te komen. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno, timere, matiremo, ameno. Umanare imperavi munare, ameno, umanare imperavi munare, ameno.
Dames en heren, nou zal ik godin Frisiana vragen of ze over dit Fries vierspan de zegen eigenlijk over uit wil spreken. En dat dat dan eigenlijk is voor ons allemaal, voor onze Friese paarden. Wij die met die Friese paarden lief hebben en daar een hele hoop werk mee doen. Ik zal het haar vragen. Stap. Let op jongens, stap. Oh jongens, braaf, goed zo. Goed zo. Ja jongens, nog één keer. Dames en heren, takadakadak! Ja, kom op, uitgang vrij! Uitgang vrij! Uitgang vrij! dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, comandare imperavi, ameno, timere, matiremo, ameno. Nou, dames en heren, ik zou zeggen, iedereen wel thuis. En we gaan er nog voor met dit stamboek. Ik hoop dat u een goede thuisreis hebt en een goed, fantastisch programma hier genoten hebt. Ik zou zeggen, wel thuis, uitgang vrij.
wel geland, hè?